De Sprookjesgrot is niet geïnspireerd door en of gekopieerd van Kabouter Wesley. Kabouter Wesley is veel beter geanimeerd en bovendien een stuk leuker. Hey, ga je mee naar mijn sprookjesgrot waar het kalm is en sereen? Behalve als Jock Sokkel komt, die vernietigt iedereen. Maar Jock Sokkel is er niet en er is geen mat. Dus kom maar zingen binnen in mijn sprookjesgrot. Frankie, het treinjongetje. Dit zijn Gert en Anja. Gert en Anja hadden een baby waar ze helemaal geen zin in hadden. Dus legden ze de baby te vondeling bij station Driebergen-Zeist. Frankie, de baby, werd gevonden door een treinenpaar dat zelf geen kinderen kon krijgen. Daarom hebben ze Frankie opgevoed alsof hij hun eigen kind was. Op 10-jarige leeftijd besloot Frankie de wijde wereld in te trekken. Nou pa en ma, het wordt tijd voor mij om de andere stations te gaan verkennen. En Frankie vertrok uit het station. Op weg naar station Ede-Wageningen kwam hij voor een rood sein te staan en er kwam een politieagent aangelopen. Hé, wat is dat nou weer? Kinderen op het spoor? Hé jij, kom eens van het spoor af, gek kind. Ik ben geen kind, ik ben een trein. Ja, dat zeggen ze allemaal. Hup, meekomen jij. En de politieagent haalde Frankie van het spoor af en nam hem mee naar de dichtstbijzijnde basisschool. Maar ik ben echt een trein. Jij spoort niet helemaal, jongeman. Nee, nu niet meer, nee. Frankie kwam in groep 6 en vond al snel zijn plaats in de groep. Maar er waren ook kinderen die Frankie maar vreemd vonden. Wat ben jij een raar kindje? Ik ben geen kindje, ik ben een trein. Maar ik ben wel op een zijspoor geraakt. Kom, laten we stenen daarop gooien. En de pestkoppen gooiden allemaal stenen naar Frankie. Ik vind dit niet meer leuk. Pas nou op met die stenen, zo beschadig je mijn lak. Frankie sprong huilend het raam uit en rende naar het spoor. Wie ben ik? Wat is mijn doel in deze wereld? Maar toen besefte Frankie dat het niet langer zo door kon gaan. Ik moet mijn leven weer op de rails krijgen. En Frankie ging met volle vaart terug naar Driebergen-Zeist. Eenmaal terug kroop hij dicht tegen zijn moeder aan. Ik ben het spoorbeester, mama. Ik weet niet waar ik thuis hoor. Ik lijk op een kindje, maar ik voel me een trein. Wat moet ik nu beginnen? Ik weet niet wat mijn eindstation is. En Frankie's moeder kwam met wijze raad. Dankjewel, mama. Dat is precies wat ik moest horen. Lachte Frankie gelukkig. Hij ging naar de spoorwegmeneer, ook wel bekend als de meneer van de spoorwegen. Hola, wat is dit? Wat doe jij op mijn spoor? Ik ben een trein en ik vroeg mij af of u nog werk voor mij heeft. Nou, dat weet ik niet hoor. Zei de man twijfelend. Ik vraag maar 4 euro per uur. Maar natuurlijk heb ik een baan voor je. Zei de man verheugd. Je kunt meteen beginnen. En toen begon Frankie's carrière als locomotief. Tjoeke, tjoeke, tjoeke. Toet, toet. Tjoeke, tjoeke, tjoeke. Uit het hele land kwamen mensen kijken naar Frankie het treinjongetje. Hij was nog nooit zo gelukkig geweest. Tjoeke, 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 toet, toet. Wat een rol. Frankie was een kindje, maar ook een trein. En zijn leven was daardoor niet zo fijn. Nu is hij een locomotief en sleept hij kalkwagons naar het Ruhrgebied. Dus neem ook volgende keer genoeg tissues mee in mijn sprookjesgrot. Tot ziens! Doei! Doei! Ik voel mijn benen niet meer.